Joen is ook in Drachten in de Lawaai, de uitreiking van de Friese Popprijs, ofwel de Friese Popprijs. En Liquid is ook nomineerd. Hoe is dat Liquid eigenlijk ontstaan? Maar hier is Liquid in september 2004 denk ik is dat begonnen. Het is eigenlijk oorspronkelijk een idee geweest van mij om iets te gaan doen hier. Zoals ik dat altijd wel deed. Maar alleen lukt het je natuurlijk nooit. Dus heb ik maar contact gezocht met de opleidingen. En de afdeling van de NL CMD, Communicatie Multimedia Design, die zag daar wel heil in. Albert van der Kooi, nu directeur van de Popacademie, was toen de tijd de studentenbegeleider daarin. En heb ik een handjevol studenten meegekregen die zo enthousiast waren door de eerste Liquids heen dat het zelfs een officiële stageplek is geworden. En nu zou maar zeggen gewoon een soort van bijbaanachtig iets is, maar we verdienen er geen geld aan, dus je kan het geen baan noemen. Wat doen voor de stad en ruimte geven voor nieuwe creatievelingen om iets te kunnen doen. En iets wat nu dus helemaal aan de orde is in deze stad met een nieuwe garde en met die partijen zou zeggen, die allemaal graag willen dat er iets verandering komt in het uitgaanscircuit. Lichtelijk cultureel verantwoord of zo, zou ik zeggen, maar dan echt jongerencultuur. Bijvoorbeeld, ik doe een discoavond, zet een pruik op en het is klaar. Dat verhaal, weet je wel, ja, ik wil zeggen, het is leuk, maar je mag ook wel eens gewoon verder kijken wat je mogelijkheden zijn. Ja, je kan ervan uitgaan dat er altijd meerdere elementen langskomen, dus je zult altijd gewoon DJ's zien. Ja, dat is onvermijdelijk in een dansavond. Maar wat ook belangrijk vond is dat live muziek onder de aandacht wordt gebracht. In al zijn vormen. Ook bijvoorbeeld Jean Paulette, een hele rustgevende, heel, op zich groeiende band. Naast, noem iets, Rolodex of zo, wat disco, electro, dance-achtig is. Een jazz fusion band. We hebben zelfs een klezmer ding gehad. We hebben een big band gehad. We hebben, noem maar op, gewoon totaal verschillende jaren 70 band gehad. Het kan allemaal en het zorgt er ook voor het publiek die misschien dancegericht is, ook kijkt naar iets anders en denkt van hé, dat is ook best wel interessant. Het grote contrast tussen dit. Cultureel verantwoord feesten, dat is Liquid. En Liquid is ook lampenkappen. Ja, dit is het gevoel. Dit is het zondag loop van de ochtend gevoel bij je oma. Oftewel, gezellig, koekje bij de koffie.